Dan heb je weer een bijzondere week ook meegemaakt met Mathieu van der Poel. Maandag klopt hij voor het eerst sinds een jaar weer op de mountainbike. Hoe ging dat? Nou, maandag behoorlijk stroef. En gedurende de week toch wel steeds beter. Hij kreeg steeds meer gevoel en volgens mij staat hij er prima voor. Hij rijdt ook met een dropper, hoorde ik net. Voor het eerst in zijn leven. Ja, hij had al 2 jaar terug eens een keer een uurtje mee gereden. Nu hadden meerdere mensen, waaronder ik, toch wel wat druk gezet. Zou je toch niet eens proberen, want dit maakt de technische hindernissen nemen echt wel makkelijker en veiliger. En dit was eigenlijk misschien wel voor hem de ideale week om daar eens aan te wennen. En dat ging goed. Dus ik ben blij dat hij ermee gaat rijden. Ja, je zei eerder, hij heeft 2 jaar geleden voor het eerst met zo'n dropper gereden. Toen vond hij het helemaal niks. Waarom kan hij dan nu wel die omslag maken? Ja, bij mijn weten was het verhaal toen dat hij daar een uurtje mee had gereden. En toen zei hij, ik vond het niks. En nu heeft hij gewoon gedurende meerdere dagen achter elkaar er eens mee gereden. Dat is echt wel iets waar je aan moet wennen. Hè. Je moet een knopje bedienen, dan moet je een beetje gevoel mee krijgen wanneer dat je dat doet. Dat doe je niet in een uurtje, dan heb je echt wel eventjes tijd voor nodig. En dat had hij nu deze week. Dus normaal heeft hij ook geen tijd om een hele week even rustig daaraan te wennen. Want dan heeft hij weer allerlei andere verplichtingen. Dan hebben we ook nog de sensatie deze week gehad over de startlijn. Mag je wel of niet op de 5e startlijn rijden? Het schijnt nu nog van alles voor de start aan de hand te zijn. Hoe groot is dat voordeel voor hem? Ja, nou wel significant. Of je op plek 30, 35 start of op plek 100. Ja, daar zitten toch wel wat plaatjes tussen natuurlijk. Hè. Dus het zou fijn zijn als hij daar kon starten. Ja, er is heel veel over te doen. Ik hoop natuurlijk dat hij gewoon op die normale startplek kan starten. Kijk, in de wereldbekers is dat reglement al jaren. Dat een renner uit de top 10 van een andere UCI-discipline daar kan staan. En alleen in de technische gids van het WK staat dat niet. Dus dat is op zich ook gewoon heel gek. Van de UCI is het natuurlijk niet handig dat ze dat een paar dagen van tevoren gaan veranderen. Maar ja, voor ons komt dat natuurlijk wel goed uit. In Nederland, als het over Mathieu van der Poel gaat, dan wordt dan meteen gezegd, ja, je weet het nooit. Maar als we eerlijk zijn, een top 10 klassering is hier al een fantastische prestatie. Ja, in mijn ogen zou hij dan al heel goed doen. Hè? Als je hier top 10 rijdt zonder een jaar lang, echt lijkt bijna onmogelijk. Maar ja, goed, ja, het blijft wel. Mathieu, je weet het inderdaad nooit. Wat denk je zelf? Ja, ik hoop op een top 10. Dankjewel.